moest je heel snel naar de Penta rijden. Goed in slag, Kim. Ja, rijden. Goed zo. Keurig. Goed zo, dan komt Femke gewoon in. Nou Femke, dat ging goed hè? Ja, Vertel eens, dan ging ze als eerste van start of eigenlijk wist ze als eerste op kop en toen? ik wil als eerst van start. En toen luisterde de hele tijd voorop. Ja, Dat is een mooie moedschap trouwens. ja, van je zus. Hoe ben je zo op de idee aan? Nou ja, dat is eigenlijk wel grappig. Ik zie juist 300 items hier en toen dacht ik van, hé, wat leuk. We gaan een wedstrijd organiseren op de skillebaan. Want ja, wat is er nou mooier om van deze weersomstandigheden gebruik te maken. Nou, zo ben ik op Berlingang en dan zei ze ook het baltje en Groningen. Ja? En hoe rollen de baltje dan? Want hoe krijg je dan deze baan ree voor wedstrijden? Ja, nou, we hadden zorgen dat de brandweer hier nog west had. En die had 3 keer de baan opnieuw bespuiten. Nou, eigenlijk zodra ze spuiten, vers het ook alweer op. En nou ja, daarom lijkt het er nou zo mooi voor eigenlijk. Hey Yveske, wat kerst nog het rijden? Ja, Hij staat volle oefenen. ja, Ja? ja, Maar waar dan? Want er loopt toch nergens iets nog? ja. Hoe kost dat zij oefenen dan? Nou, want ik zit daar bij, Wie ver met de schaats? ja, de verre. Daar schaats ik. Waar? Ja. In Jouwert. Op een kunstijsbaan. Ja, Want dat kost wel heel hut. ja, Dan kom eens van start en vertel eens, hoe gaan we het doen? goed, Ja. Gewoon maar rond rijden en dan win je vanzelf. ja. Daar komt de nummer 12, Kira. Applaus.